zit nu bij de moeder en de echtgenoot van de volgende act. Dat is namelijk dochter Tender en vader van Michael Onklin. Nou, moeder Anita, hier zit je dan. Dood en dood nerveus, want je man moet zingen en je dochter. Ja, ik heb het erg zwaar nu. Ja. Maar ik weet dat ze het kunnen. Jawel, en je moest net al plassen, denk je dat je het nog op kan houden? Nou, nog net. Ja, ja, ik red het wel hoor. Ik denk dat het helemaal goed komt hoor, ja. En hier zit zusje lief. Ja. Hoe voel jij je? Nou, goed. Maar je zei net dat je moeder zat jou een beetje nerveus te maken. Ja. Gelukkig, je hebt een hele lieve moeder, een lieve vrouw die niet kan zingen, maar heel muzikaal is. En die heeft dit nummer voor ons uitgekozen van George Michael. Ja, hier is de dochter met haar zingende vader Tender en Michel Onklin. As around the sun, the earth knows she's revolving, and the rosebuds know the blooming early May. Just that hate knows love secure, you can rest your mind secure, that I'll be loving you always. As now can't reveal the mystery of tomorrow, but in passing we'll grow older every day. Just as all that's born is new, you know why I say it's true. And I'll be loving you always, until the rainbow turns the stars out of the sky. Always, every mountain high, it's gonna be always. You know it's gonna be always. Did you know that true love does for nothing? True love don't wanna pay. For me, I fell behind. And I'll be loving you always, until the rainbow turns the stars out of the sky. Always, until the ocean covers every mountain high. Always, until the dolphins fly and bear and live and see. Always. Tender. En dan zeg ik iedere keer, is het nou Michel of is het nou Michael? Michel. Dat zeg ik, Michel. En Tender, daar sta je dan in één keer. Gaat goed? Oh ja, nou, ik heb wel heel droge mond. Kunnen wij ons heel goed voorstellen. Ik heb zo snel niet iets bij de hand, maar je krijgt zo absoluut wat te drinken. En hoe is mijn papa? Ook een droge mond, maar het gaat helemaal goed. Yeah. Maar goed, jongens, het serieuze moment. Maar ik zou zeggen, Henk-Jan. Ja. Ja. Tender, we waren zo echt unaniem enthousiast bij de auditie. We dachten echt van, hè, een meisje van 13 die zo volwassen klinkt. En ik heb toen ook gezegd dat je die muzikaliteit al zo weet te gebruiken. Een kind van 13, heel bijzonder. En nu denk ik dat je nervositeit groter is dan je muzikaliteit. En de last van je nervositeit is ook veel groter dan het gemak van de muzikaliteit. En daardoor vond ik als act, ik hoopte ook dat je vader misschien juist een extra ding gaf, maar die gaf het
die maakt het niet beter. Het was, zeg maar, de zonder delen is minder dan jou alleen bij de auditie. Of dit optreden was gewoon slecht, maar ik vond het niet goed. Je bent er in ieder geval stil van, Patricia. Ik verwachtte er iets meer van, maar uiteindelijk vind ik het toch heel uniek wat ze doen. En daarbij, jij had het niet verwacht, ik zie dat je naar me kijkt. Daarbij, ik denk dat ze ontzettend nerveus waren, alle twee. Ik kon het zien, ik kon bijna merken dat ze droge mond hadden. Jammer van dat. Ik denk dat ze beter kunnen. Dus ik verwacht eigenlijk dat ze nog veel beter kunnen. Misschien de volgende keer, je weet het niet. Ja, die nervositeit, Patrice, dat geldt natuurlijk ook voor iedereen. Ik begrijp het best. De mensen staan het af te sterven achter de bühne. Het zijn mensen die dit niet gewend zijn. En daar is deze show voor. Dus ja, ik heb er wel een beetje begrip voor. Ik vind het toch, ik vind het zo schattig, een vader en een dochter. Snoezig, dat is het ook. Dankjewel in ieder geval. We kijken naar de voorbereidingen van Tender en Michel voor deze halve finale. Ik word er zelfs even achter van. Trotse vader. Ja, heel trots. Nou, zing maar wat samen dan. Zij is hartstikke muzikaal. Dat kom je maar heel weinig tegen bij een 13-jarig meisje of jongetje. Vinden jullie met z'n tweeën zo ongelooflijk leuk? Je moet met z'n tweeën wat gaan doen. Ik zeg ja. Ik zeg ook ja. Gefeliciteerd. Ik heb het meest leren zingen van mijn vader en mijn moeder. Want mijn moeder die hielp mijn vader meestal al met liedjes. En mij dus ook. Samen met je dochter zingen, dat voelt geweldig. Het lijkt wel of je daar een extra soort energie van krijgt. Maar eigenlijk alles is leuk. Het oefenen is leuk om elkaar. Heel af en toe word je daar wel gek van naar elkaar toe. Maar wel op een leuke manier. En ja, er straalt zoveel leuke positieve energie uit. Nou, soms is hij gewoon eigenwijs. Dan zegt hij dat dat of zo moet. En zeg ik dat dat moet. Wat me opvalt aan jullie echt. Jullie zijn dochter en vader. Maar ik voel het niet. Als jullie zingen, zingen jullie niet naar elkaar. Of jullie zingen een beetje naar de grond. Dus wat je eigenlijk moet doen als jij zingt bijvoorbeeld en je wil iets zingen over hem, kijk hem dan aan of raak hem aan of pak zijn hand vast. Zo dus je choreografeert het een beetje voor jezelf. Het nummer voor vanavond zoeken, dat was toch wel, dat kan minstens tijd toch voor een dilemma. Want ja, we hebben wel een lijst vol met nummers wat we allemaal hebben. Maar om dan de goede te zoeken, we zoeken natuurlijk iets waar haar stem goed in uitkomt. En de mijne en ook nog kracht in samen. En gelukkig, je hebt een hele lieve moeder, en ik een vrouw die niet kan zingen, maar heel muzikaal is. Dus, en die heeft dit nummer voor ons uitgekozen van George Michael.